laatste van deze ronde is Elsje Vol. Is het dat goed? Vos. Sorry. Duidelijk geschreven. Elsje Vos. Ja. Kijk, zo. Ja, dat gaat wel zo. Ja, denk ik misschien ietsje. Ja, goed te verstaan zo. Ik begin ook met een gedicht van de Haarlemse dichtlijn van Donderdag. Daar zit ja, toch ook wel een beetje een verrassing in. En daarna draag ik achter me 2 keer voor wat Senrio. En daar zit ja, misschien een beetje onaangename verrassing in. Gele oormerken, vragende koeienogen, geen horens meer op kop, uiers die de grond raken, een biefstuk en beker melk. Een hazenleger, zichtbaar in strak gemaaid gras, geen haasje over. Een hazenleger, zichtbaar in strak gemaaid gras, geen haasje over. Liggend in het gras, zachte kriebels op de huid. Geen gras, zegt de spin. Liggend in het gras, zachte kriebels op de huid. Geen gras, zegt de spin. Zacht tikt de regen. Het kantelraam staat open. Drijfnatte sokken. Zacht tikt de regen. Het kantelraam staat open. Drijfnatte sokken. Brandende kaarsjes. Sterke geur van verschroeid haar. De poes is niet blij. Brandende kaarsjes. Sterke geur van verschroeid haar. De poes is niet blij. Dat was het. Verrassend. Het is pauze.